Hier is Charles Beklo. Kom maar, die handen op, die handen op, die handen op. Ik moet zien die handen. Chicetito, ik kom dan zo naar zo. Twee mensen in het lasso. Hij door de stad in de menselijk verwacht. Chicetito, dit is loco loco. En in zijn poncho verdeelt zich perfect, maar is net dan gek. Als je meldt, dan begin je van onder de huid, gewoon allemaal even zakken. Zakken. Degene wat niet zakt voor een rondje voor de kansenplein. Zakken, zakken. Eén hand zakken. En als we zo meteen allemaal gezakt zien, kom we zo meteen Afrikaans gaan springen. We hebben zakken. Dus degene wat niet zakt voor een rondje geven voor de kansenplein. Wat dag is? Dat zie je nog een handel, joh. Die ging toch staan de hoester dan. Kom in. Zeker klaar voor een feestje. Chicetito, ik kom dan zo naar zo. Twee mensen in een lasso. Hij door de stad in de mens werd verwacht. Chicetito, dit is loco loco. En in zijn poncho wil hij zich perfect, maar is knettergek. Wij goed de stad. Tot mañana. Hasta la vista. Hasta la vista. We weer op het boslief. En de mens. De mens werd verhoord. Die handen op. De Chicetito. Ik kom dan zo naar zo. Twee mensen in een lasso. Hij door de stad in de mens werd verwacht. Een Chicetito. Die is loco loco. En in zijn poncho verdeelt zich perfect, maar is knettergek. Hier is je moeder.